jullie allemaal ook. Robert en Ruiters van. Ja, nog een beetje. Hoppa. Bij het morgenbuur, net zo wie vandaag, precies zo wie het uur. Tja, ik weet het zeker, morgen weer de top. We groeien door je moeders, je bovenop de zwie, want daar doen het niet. We weten nog als we dan nog mee. Dus laat die zegen op het veld met bakken een zie van amnesatie het beveer nog verder doen. Met wie been op de ere met op die beveren. Dan wordt ze aangebleven. Dus spreek ik dat waren de ogen. Als borst geef mich af. Het koud had heen, de krent met één, hoe won ik af? De werkers maakt verdwenen, de massa maakt forceren. Die moet je aangedaan, wil ik strak in de zon. Zeg jong, waar is die werkersblad? Zeg jong, waar is die blad? Doe het ze toch, dan ben je niet geslaagd. Maar zonder blad, maar zonder niet geslaagd. Zeg jong, waar is die werkersblad? Zeg jong, waar is die blad? Met vastgelopen ouders heb je Zolang het kijkt naar langer, nee, daarom zijn we zo braaf. Verbakenheid, verkakenheid, verzwiegen wie het schaaf. Zolang het kijkt naar langer, nee, daarom zijn we...
Verzuiling van de chips. Oh, lekkere hits. Oh, zeker hits. Ik hou de chips. Oh, zeker hits. Oh, zeker hits. Je moet wel de feesten, we gaan er rekenen. We zijn er met alle. Want dan krijgen ze hees. Sta wel gek in ik weer, als die stuntje weer niet wilt. Of als het ding een ver is, weer het van eeuwig stil.
de skiparty. Onze raceleider Dieter heet welkom. Sta weer naar de zeerug. De skiparty wordt aangeboden door Vriendenclub Ede van ons. Hallo! Ich bin der Mann,
meisje zat zich te leggen en het nee van dat stukje en Jes van Meske gingen door die deur. Flopke en Jes van Meske zijn nu getrouwd en al is roze geur. Ze gaan zich samen schamen en werden samen blij. Ze moeten dan nog samen